De eer was zaterdag voor wethouder Carla Brugman om het compleet opgeknapte speelveld in Veltum te openen. Het heeft bijna 7 jaar geduurd om tot dit resultaat te komen. Eind 2012 ontplofte hier op een zaterdagavond een vuurwerkbom. Nou, dat was een gigantische schade. En nou goed, op een gegeven moment is dat allemaal wel opgelost. En dat heeft toch een impact gehad bij ons in de wijk. En toen hebben wij ook contact gezocht via de afdeling veiligheid van de gemeente Venray. Daar hebben we wat gesprekken mee gevoerd. We hebben toen een enquête gehouden in de buurt. Waarin dus de vragen gesteld werden van, voelt u zich nog veilig? Bent u tevreden? Dus nou, daar hebben wij alle conclusies van die enquête hebben wij dus een keer gepresenteerd in het wijkcentrum. En op een gegeven moment kwam daaruit van, ja, er waren best wel mensen die zeiden, ja, ik wil daar wel een steentje bij bijdragen. Dus toen zijn er spontaan 3 werkgroepen ontstaan. Met name op de speelgelegenheden hebben we een plan gemaakt van, nou, wat willen we? Nou, wij wilden dus ook op een andere manier de speeltuinen inrichten, op een natuurlijke manier, natuurlijk spelen. De kosten van de materialen die werden dus door de gemeente vergoed. En de handjes, dat waren wij. We hebben er een aantal jaren aan gebouwd. Afgelopen jaar hebben we nog een pomp, een waterput geslagen en nu een pomp geplaatst. Dus ja, je ziet het wat kinderen daarmee doen. Hè? En dan zie je dat dit het resultaat is van het speelveld de Eekhoorn. Veel kinderen kwamen met hun ouders naar de opening. En volgens Suze en Lisa is er veel te doen op het opgeknapte veld. Er is een waterput gekomen. En hoe vind je dat? Wel leuk. En wat kun je daar allemaal mee doen? Waterpomp en zo. En water halen. Spelen met water. Heel veel klimmen. Schommelen. Ja. En wat vind je het leukste om te doen? Op een blauwe klimrek klimmen. En ga je hier vaak komen? Ja, heel vaak. En wat vind je ervan dat dit is geopend? Heel leuk. De werkgroep bestaat uit zo'n 10 personen. Aangevuld door buurtgenoten die op de oproepen van Nolhouwen afkwamen, werden er vele zaterdagen hard gewerkt aan de realisatie. Nu het klaar is, bestaat de kans dat er ook een andere groep op het veldje afkomt, namelijk de hangjeugd. Als de jongeren hier op het veld zijn en ze worden wat moeilijker of ze kunnen wat overlast bezorgen, dan kunnen ze netjes vragen of ze zich willen aanpassen aan de omgeving. Dus ook zonder hangjongeren gebeuren er wel vernielingen. Dat hou je niet tegen. Maar dit is een kwestie van bijhouden en niet te zeer laten verslonzen. Het bijhouden wordt dus een belangrijke taak. Maar daarnaast kijkt de werkgroep ook vooruit en zijn de eerste plannen om op te pakken alweer gemaakt. Voor wat kleine aanpassingen, dus met name ook een sluis voor voetgangers waar geen fietsers en brommers doorheen kunnen. En nog een sluis voor waar moeders met kindjes in de kinderwagens. Dus dat is nu wat lastig, maar dat is onze eerste prioriteit nu. Jacques en Nol zijn trots op het eindresultaat. Maar ook voor het neveneffect, want als je kijkt hoe onze buurt, een deelwijk, nu met elkaar omgaat, die contacten die nemen alleen maar toe. Als ik kijk wat hier gewoon op een lekker zonnige dag aan mensen komt met kinderen en denk ik van, oh, die ken ik nog niet. Maar, dus het trekt wel aan. Het is in ieder geval prettig om dus andere mensen te leren kennen. Ook komen mensen uit andere buurten. Dus het blijft niet alleen hier binnen die paar straten. Maar het is ook iets breder. En dat vinden we ook prettig. Hoe meer mensen worden betrokken hierbij, hoe beter. Er zijn ook mensen uit andere straten die hier komen helpen. Ja, precies. Ongevraagd. Die kwamen gewoon spontaan helpen. Dus dat is helemaal ideaal. Die sociale component is ontzettend belangrijk, want we leven in een steeds meer individuele maatschappij. En dit is eigenlijk misschien een stukje oplossing. Een speelveldje is te vinden aan de Boudewijnhof en Alexanderhof.